Lieve Marottinnenkameraden, ik heb een geweldige dag gehad. Mooi om te zien dat zoveel u vandaag naar Zittert zijn gekomen. En ik hoop dat komende zondag net zoveel u, misschien wel meer, en de komende jaren, dat je hier allemaal de weg terug weet naar Zittert. Daarop, het wordt knallen, absoluut. Maar we gaan nu weer met de vastelovend. Want vastelovend vieren is een kunst. Prinsen zijn en een grote gunst. Dit jaar trek ik de kar. En wie? We gaan hem ongelimiteerd aan de prix. Met mij de mix wil ik een eigen trainer vastelovend geven. En dat wordt knallen. En Ger gaat gaan beleven. Zittert, Dankjewel, Wouter. En natuurlijk ook veel Wouter. En driemaal Zittert de laaf. Zittert! Wouter de eerste. Marotte. Goudleeflu. Heb ik trouwens nog een verrassing. Die jongens en meisjes wat hier voor staan op het podium wagen met het nummer knallen. Ook die zullen volgende week zaterdagavond op kanon van het balkon present zijn. Voor dat nummer nog eens over de markt te laten knallen. Om het zo maar eens te zeggen. En dan nu gaan ze achter de dranghekken. Want dan gaat het nu gebeuren. Waar de ganse jeugd van Zittert op wacht. Dat gaat nu gebeuren. Waar Prins Wouter zich eigenlijk onderweg de ganse tijd gedanken over gemaakt heeft. Wie gaan ik al die kinderen mijn appelsine geven? Hij gaat ze smieten. Dit traditionele appelsinerijgen gaat nu beginnen. En geluid het. Inspanning zal het hem kosten. Maar heel veel plezier en voldoening zal het hem geven. Hij is er verdig voor. Hij zoet. Gemasseerd. Hartstikke warm gedreed. Nu gaat het gebeuren. Laat de geuren. Wie heller dat geer klinkt. Wie heller dat Stadsprins Wouter de eerste de appelsine u kunt geven. Daar gaat er. Appelsine. Ja, dat gaat er al. Hij komt langzaam op gang. Maar dat kan meer leven komen. Hè. Luzat, kom op. Dat gaat er. Appelsine. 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 Hij wordt al bijgestangen door papa mam. En zijn meisje die komen hem aan helpen. Hij hoeft het niet gans alleen te doen. Dan komen ze ook het weer. Ook die lui die denken dat ze geen krijgen omdat ze achteraan staan. Even wachten. Dadelijk komen ze ook gans pas achter. Appelsine. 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 Ja, hij heeft nog een paar kisten te gaan. Maak je geen zorg. Daar komen er nog een deel. Goed naar boven kijken, laat ik niet verrassen dat je zo'n ding op het fototoestel op de kop krijgt. Appelsine. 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 Ja, ze staan al te wenken. Rechts achter bij de gat is nog immers daar geen appelsine altijd. Appelsine. Appelsine. Laat de geuren, kom op. Appelsine. Ja, en dan gaat er. Hij komt wel een stuk weer. Lui achterin houdt er rekening met. Oog tot oog komen de appelsine. Ja.